80 mensen in 40 cellen, 24 hoeren, ze lieten zich opsluiten. Zo'n 20 en 28 april in de Blokhuispoort namelijk. Zal onder oren Wieke Wiersma, maar die zit hier bij mij in de studio. 24 hoeren in de cel. Ja, dat zorgt ook wel wat op, ja. Toch wel, hè? Toch wel een heel iets bietsie, ja. Goed, eerst even hoe jij. Ik ken die onder oren van Facebook, columns van Suksewat. Wat doe je verder trouwens? Ik ben docent op een middelbare school. Ja. En we kennen elkaar van feesten, werkje. Ja, klopt. Ja, want de beste hartstikke druk, meestal backstage. Dan begeleid al die artiesten en zo wat hinnen. Ja, ik stel even net op de voorgrond en daarachter vind ik iets fijner. Dus het is me spannend genoeg, maar we zullen zien hoe het gaat. Ja, nou, het valt altijd alleen maar op internet, radio, televisie. Ja, maar het ben maar een peer mensen in Friesland. Maar ik vind het super stoer dat je zegt. En dat hebben we net samen doen, want ik na je week hebben we er nog omdenken voor. Je liet je hem dus opsluiten. Ja. Eerst maar even de eerste reden waarom. Had het in een impuls dingen of was er eerst heel lang over denken, Maarten? Nee, ik doe de meeste dingen in een impuls. En daar kan ik 24 uur nu nooit denken aan. Ga ik nou bij dingen? Ja, precies. Dat zit helemaal. Nee, ik vind het de naam een aantal dingen op die ik doe. En dat is voor mij heel belangrijk. En ik heb veel die vrijheid om die keuze te maken. En terug mijn werk, omdat ik hele dag met jonge vrouwen werkje en terug dingen die ik zeg en zorgen die ik me maatje, viel ik me extra belutsen erbij. Want het gaat natuurlijk om geweld in vrouwen, om verlichting, om vrouwen uit situaties te hellen. En het feit dat ik zoveel vrijheid heb en dat ik zo'n soort keuzes maatje ken en dat mijn hart en mij er altijd bij geholpen hebben en dat ik zelfstandig ben. En het feit dat andere vrouwen dat net hebben, maakt het dat ik me daar heel bij belutsen viel. En dat is altijd zo west. En dit is een manier om dat te utteren. Ja. Is dat een mooi Fries woord? Ja, nee, absoluut. En er werd ook nog yield bij elkaar hellen. Dat gaat al fantastisch trouwens, want het streefbedrag is al dik binnen. Had het zelf mee maken om jou, bijvoorbeeld vanuit die werk, dat vrouwen mishandelen binnen? Ja, wij hebben het in mijn werk al jonge vrouwen, dus 12 en 20. En Max het daar wel eens mee? Nee, huiselijke geweld komt natuurlijk altijd voor. En vaker is dat wij terug hebben. En ik in gruttere, in meer, hoe moet dat zeggen, ernstiger zou je denken. Maar was natuurlijk jouw les in Heerenveen. Dat we de GHB-hoofdstad van Europa noemen. Nou, dat is een twijfelachtig iets om blij mee te wezen. Maar dat is juist natuurlijk dat er maar jonge vrouwen die dingen gebeuren die ze leven net willen. En wij proberen op school een heel soort vaart te luchten. Ligt de kind nog steeds dingen gebeuren. Of dat famkes dus letterlijk denken van er is iets gebeurd wat ik net woe. En dat ken ik in relaties gaan. Dus krijgt verder juist maar die vriendje als het graag zoest willen. Nou, daar kunnen wij van tevoren vertellen dat maar net wan. Maar belangrijker is dat wanneer het wel gebeurt, dat ze ergens hinnen kunnen, wij ze erop praten kunnen. Want dat is heel belangrijk. En juist ik terug internet en terug Twitter en terug dat bij een oerfoto's van maatje, is het soms net alleen nog bekend tussen jonkje en famke, maar soms in de hele squallen en daaromheen en de hele omkrieten. En dat deel van varjochtje en erop praten en dat wij hulpverlening kunnen professionaliseren, dat is ik een onderdeel van dit project. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En dat maakt je natuurlijk wel mooi. Maar de woest en persoonlijke maatje, ja, we maken het vaker mooi als dat dan wenselijk is. En dat is heel begruttelijk. Omdat als het fietje bent of fiefje en er gebeurt iets heel ergs mooi, dat neemt heel lang mooi. Op wat voor wijze dan ik. Even naar, want ik zeg op de cijfergezellig.nl een heel soort verhaal. Ik verschijn van meesken echt die het zelf mij maken. Heel persoonlijke verhaal. Zit daar een verhaal bij dat die ik nog een rekken had? Verhaal lezen in dat opzicht? Ja, elke verwoord die natuurlijk initiatiefnemer is, zet een heel soort verhaal stuurt. En dan komen eigenlijk de verhalen voor waar wij werk nou krijg ik op doel. Dus toch hele jonge famkes die vol vertrouwen maar een jongeman naar huis te gaan. Waarvan ze denken van nou, we zijn vereelje en dat het toch iets te horen rent. En dat vind ik toch altijd hele pijnlijke dingen. Ik vind het mijn werk. Omdat ik, het begrut het je. Ja. Als ze nog zo jong binnen. Het is ook zo machteloos, hè? Ja, ik denk dat we dat al hier hebben. En ik kan me vaststellen als ouders helemaal. Maar wij staan uiteindelijk onder de zijkant. Los van dit idee, want ik vind het een fantastisch doel en het yield zal direct verbroekt worden. 24 uur in cel. Hast je al enig idee of die 24 uur trok komen wordt? Want je begint mij nog hier op de cel, ja. Maar dat wist je ook nog net maar waar. Hè? Nee, ik weet helemaal nog net maar waar. Ik weet wel dat het een vrouw is en ik hoop dat ze aardig is. En ik hoop dat ze mij aardig vindt. Oh jee. Dat scheelt. Nou, ik hoor het meestal wel praten. Dat is bij mij het probleem net. Dus ik hoop dat dat goed komt. Maar ik geloof net dat ik boeken mooi krijg of... Ja, dan moest yield starten, dan krijg ik een boek, leuk. Dat kan, eventueel. Weet ik net precies, dat gok ik. Of misschien hoop ik dat, dat ken ik. Maar verder rest met 24 uur zitten. Ik ben heel benieuwd. Nou goed, we zullen er op nijblikken. Dus we zullen straks de ervaring wel jaren. Altijd al je gebeurd is. 20 en 28 april. Op Snijden Mickey wil je weer vrijlitten. Doe ik sponsoren worden, zoals alle deelnemers. Wat mensen nog voor de televisie denken. Die weken, die matten patiënten voor deze actie. Hoe kunnen ze die steunen? Nou, dat hoop ik natuurlijk dat ze er nog. Ja, natuurlijk. Ik wil graag nog €200. Dan heb ik €1000 ophellen. Wauw. Ja, dat dacht ik. En dan kun ze gewoon op gezellig ziekie. Maar ze kunnen zelfs googlen op Wieke gaat de cel in.
En wat dat ging ik, 24 uur. En daar kun je cent noemertje. En dat kind direct is via een ideal systeem. Dus de klikst en dan kun je cent noemertje. Ideaal. Wieke, gewoon sponsoring. Nog €200 had zijn streefbedrag bij. Graag, ja, heel graag. Goed, ik ben echt benieuwd. Ja, we kunnen wel vooruitblikken, maar we moeten straks eerst maar eens jaren hoe het best is. Ik ben heel benieuwd. Maar het ben maar 24 uur. En het is van een heel goed doel. Dus ik denk dat het te doen is. Ja, die kan ik heel lang wezen. Ja, dat kan heel lang wezen. Maar ik kom weer, ik kan er naar mijn eigen gang weer gaan. Of dit interview ook lang of net? Do? Nee, dit interview. Ja, nee, nou ja, och, nee, dat voelt mooi. Maar Zo zit er, dan is de verkeerde factor 1000 en dan had je ongeveer... van de roeren, toch? Nee. Oh, nee. Ik heb ook nog eens van 24 uur praten. Ja, leuk. Ja, heel leuk. Ja. Ik wens je een soort succes. Een stoer dat je hier even komen woest. En nogmaals, zeg nog even een keer hoe de sponsoren is. Je hebt een keer naar www.gezellig.nl of de kist als mij sponsor wordt op Wieke gaat de cel in, zie je op Google. Maar we staan ook oerl op Facebook en op internet. Dus het moet goed komen. En hierachter zit je dat denk ik. Ja, een heel doek gaan we hier. Ja, nou, dat volg je doek. Wieke, succes en leuk dat je er is. Geweldig, dank u wel.